Een iPad is ik wel wat makkelijker. Want ons moest dan weer die boek pakken. En nou kan je gewoon die iPad pakken en alles opzoeken. De landelijke en regionale parsen wie het massaal naar Friesland kwam voor het nieuwe onderwijsfenomeen. De eerste Steve Jobs kwallen van ons land zit in Snits. Bij hen krijg je geen onderwijs meer uit boeken of schriften, maar via de iPad. Een tablet en op de merk bracht door Apple tycoon Steve Jobs. Een nieuwe stream in onderwijsland. Wat heel prettig is voor heel veel leerlingen is dat ze op hun eigen niveau door kunnen werken. Dus stel je voor dat het kan zo zijn dat iemand heel goed is in rekenen, maar bijvoorbeeld niet minder goed in spelling is. Dus dan zou je in groep 5 bijvoorbeeld spelling hebben, maar je kan met rekenen bijvoorbeeld al in groep 7 zitten. Ik vind dat je er wel meer van leert. Wat dan? Nou, hier zijn de lessen bijvoorbeeld, dan moet je niet wachten, want als je nu met een les moet beginnen, heb je meer tijd, want het wordt automatisch uitgelegd. De leraren jouw ik haast geen klassikale lessen meer, maar jouwen de band als coaches een persoonlijke begeleiding. Boppen dat binnen de band ook net meer verplicht om in de reguliere squaloeren haar lessen te volgen. Dat is ook thuis mogelijk via de saneemde virtuele squallen op de iPad. Een groot voordeel zat landelijk initiatiefnemer Maurice de Hond. Leren is niet alleen maar een proces wat je doet terwijl er een leraar bij is. Dat lijkt me fantastisch voor een zelfstandig kind. Maar iemand die wat gemakkelijker is, dreigt die niet gemakkelijker ook in de sloot te vallen. Daarom worden elke 5 weken gesprekken gevoerd, ouder, leerkracht en kind, over de voortgang. En als een kind daar een beetje buiten valt, dan probeer je hem wat strakker aan afspraken te houden. Joep, in de zon, lekker buiten, je lessen doen. Dan heb je dan niet meer de neiging om lekker te gaan spelen? Jawel. Toch wel. Ja. Maar dat doe je niet. Nee. Nee, dat doe ik niet, nee. Waarom niet? Nou, omdat dat niet mag en ik wil niet straf krijgen. Maar net al in de leerkrachten en de band, maar ik haar ouders binnen optuin over het nieuwe squalsysteem. Omdat ik geloof in het systeem en ik vooral heel veel vertrouwen heb eigenlijk in het team van leerkrachten wat hier staat. Die zijn zo gemotiveerd en zo enthousiast. Na Snits worden nu nog in minimaal 5 plekken in Nederland Steve Jobs kwallen opzet.